Wat zijn wij eigenlijk aan het doen? Beetje actie. Vanavond is het de avant-première van Wat Maken. Een politietriller van, voor en over Limburgers. Luca en Zia, hoe was het om Wat Maken de langspeelfilm te maken? Heel heftig. Ja, heftig. Dat was gelijk een thuismatch, maar het voelde wel heel fier. Vond jij het ook heftig? Ja, heel heftig. Er zijn momenten geweest waar dat we al glimlachen meestal wel hebben gezegd van maat, wat zijn wij eigenlijk aan het doen? Chef, hoe was het om de hoofdrol te spelen in deze langspeelfilm? Heftig? Ja, heftig. Heftig? Ja, heel heftig. Het was een heel lange productie natuurlijk. En voor dan zo'n mooie rol erin te spelen, dat blijft toch speciaal natuurlijk. Heel vlot is het niet verlopen, we zijn er altijd doorgeraakt. Maar ik denk wel echt dat we allemaal heel trots mogen zijn. De mooie mensen die ik heb mogen ontmoeten. Absoluut. Het zijn allemaal stuk voor stuk pareltjes. Ja, want er komen al veel mensen kijken. Wat mogen ze verwachten? Goh, wat mogen ze verwachten? Ik denk dat op het einde van de film dat er een heel leuk stukje actie zit. En nee, de shootout zijn, dat vond ik ook wel chic. Beetje actie. We hebben een scène in een nachtclub, die vind ik wel een fijne scène. Dat was ook een heel fijne scène om te shooten. Beetje actie. En wie zorgde voor de meeste bloopers op set? En wel, dat was een beetje verdeeld. Ik heb er een paar gegooid. Deze keer ben ik niet zo de clown gaan uithangen. Mij, Michelangelo en Benjamin samen, dan wist je tot je overuren ging draaien. Ik heb gehoord dat het Benjamin is. Deze keer ben ik niet zo de clown gaan uithangen. Wat is het volgende? Ja, we zullen zien. Hè. Ik denk dat Zia mijn droom is, of dan spreek ik toch voor mezelf om richting serie te gaan. Er is iets heel leuks in aantocht. Daar kunnen we nog niet te veel over zeggen. Ook al in andere interviews gezegd dat ik ook graag in het buitenland zou werken. Super, merci, geniet van uw avond. Jij ook, dank u wel. Dank u wel.